Bij Woon Friesland verdwijnen 60 van de 280 banen. De wenningcoöperatie maakt geld besparen omdat de riekte sector een hogere heffing opleidt. Voor Woon Friesland gaat de taslag de komende 4 jaar omheen naar 13 miljoen euro. Bouke Vaatstra krijgt de Machiavelli-prijs. De heid van de vermoorde Marianne Vaatstra krijgt de onderscheiding vanwege zijn manier van het broeken van de media in de ziektocht naar de dierder van de moord. De Machiavelli-prijs wordt alle jaren toegekend om een opmerkelijke prestatie op het gebied van publieke communicatie. Bij de rugbank in Ljouwert zijn het juwet een kwart pleit dat onspant is door Bennedijvenblo Fleurtje Bellefleur. De eigenaar, Mira van Dijk, eerst dat ze weer iepen mij. Het Bennedijvenblo op het Jereveen wat eindvriendenwieken sletten tot de gemeente, omdat er te roeg met ben omgingen worden zou. Het Noord-Nederlands Orkest en het Oerolfestival krijgen elk 3 ton extra van de provincies Friesland, Greensland en Drenthe. Het geld komt uit een subsidiepot van 1 miljoen euro. Zonder de 3 ton zou het NNO een liedser orkest worden en ik minder concerten niet aan kennen. Joen is er kans op een regenbui en mist. De temperatuur zakt naar een graad of 4. Morgen in het Lofberoen en rijnt het uit een trog. De temperatuur leidt om de 1 graden heen en er zit een matige, onvrij krachtige noordwestenwind.